Het Delta Climate Center, afgekort DCC, begint eindelijk van de grond te komen. En dat is een goede zaak, want het DCC is een belangrijk onderdeel van het compensatiepakket voor de marinierskazerne. En verder in deze Zeeland nu. Verroompotisering winnaar in Zeeland. En bijna 392.000 zeeuwen. Goedenavond. Het is talloze keren uitgesteld en even leek het er zelfs helemaal van de baan te zijn. Maar nu krijgt het Delta Climate Center steeds meer vorm. Op 1 januari begint de nieuwe wetenschappelijk directeur in Vlissingen. En in het tweede kwartaal van volgend jaar vindt de officiële opening plaats. Maar onderzoekers zijn al aan de slag op het gebied van water, voedsel en energie. In deze toren van de HZ in Vlissingen is sinds kort het DCC gevestigd. Het Delta Climate Center. Waar zijn we hier? Dit is de vergaderzaal. Een prachtig uitzicht natuurlijk over de Delta. En hier vinden met name de vergaderingen plaats met het bestuur onder andere. Geen straf om hier te zitten? Nee, zeker niet. Nee. Naast een zakelijke en een wetenschappelijke directeur zijn er ook al echt onderzoekers aan het werk bij het DCC. We zijn hier op de tweede verdieping van de HZ-toren. En hier huurt het DCC een aantal werkplekken. En het zijn flexibele werkplekken, dus we hebben hier iedere keer ook andere mensen in huis zitten. Vandaag zijn het de practoren van Scalda, de practor water en de practor voedsel. Waarom is dat DCC voor u belangrijk, voor uw onderzoek? Dat is bijzonder belangrijk om verbindingen te leggen tussen studenten, bedrijfsleven en allerlei overheden hier in Zeeland. En met name rondom de problemen die op ons afkomen, met klimaat bijvoorbeeld. De wetenschappelijk directeur woont nu nog in Engeland, maar komt in januari naar Zeeland. Er is veel te doen. Er is een vrij grote groep aan instituten die het samen hebben opgericht. En er zijn heel veel belanghebbenden. En iedereen heeft zijn eigen voorstelling van wat het precies gaat doen en wat we gaan betekenen. En ik denk dat we daar heel veel luisterend en samenwerkend met verschillende partijen een start gaan maken. Door alle instituten die meedoen was de oprichting van het DCC ingewikkeld. Eigenlijk had het centrum al in februari 2022 open moeten zijn. Bovendien gaat het om veel geld. Het gaat in totaal om een project van 88 miljoen euro, dus over een periode van 10 jaar. Dus je moet ook echt heel goed van tevoren met elkaar nadenken van hoe gaan we nu echt die krachtenbundeling optimaal doen om echt hier optimaal impact in Zeeland te maken. En daar is tijd voor nodig. Ja, we praten verder met verslaggever Marcel de Kranen. Marcel, ik hoorde het je al zeggen, eigenlijk had het al halverwege 2022 open moeten zijn. Toen werd het een jaar uitgesteld. Is het nu dan wel echt open? Nou ja, er werken mensen, dat zag je. Ze zijn druk bezig. De officiële opening die vindt pas plaats in het tweede kwartaal van volgend jaar, dus april, mei, juni. En dan moeten ze ook nog eens een stichting worden, die is in oprichting. Kortom, er is nog wel wat werk te verrichten daar bij de DCC. Nog even teruggrijpend, wat gaan ze ook weer precies doen daar bij de DCC? Nou, ze gaan onderzoek doen op het gebied van water, voedsel en energie. En het bijzondere daarbij is dat verschillende niveaus samenwerken, dus mbo, hbo en universitair. En dan gaan ze ook nog eens samenwerken met het Zeeuwse bedrijfsleven. Ze gaan zoeken naar praktische oplossingen voor Zeeuwse vraagstukken. Bijvoorbeeld zoetwater in de landbouw is een bijzonder belangrijke om aan te werken. Een van de dingen die onze teeltstudenten doen is bijvoorbeeld het zoutgehalte in water meten. We zijn bezig hier in Vlissingen met studenten en onderzoekers om in wijken hier naar klimaatadaptatie te kijken. En we kijken ook met onderzoekers en met studenten naar allerlei kansen voor de Zeeuwse teelt. Nou is dit Delta Climate Center een heel belangrijk onderdeel van het compensatiepakket voor de gemiste marinierskazerne. Hè? Ja, dat is zo. En die vertraging die is ook eigenlijk ontstaan omdat er zoveel partijen meededen. Ze hebben achter de schermen flink gevochten eigenlijk wie daar de baas moet zijn. Maar goed, het komt er nu en het is zoals je zegt inderdaad een hele belangrijke compensatiemaatregel voor die gemiste marinierskazerne. 88 miljoen. Nou ja, laten we maar hopen dat het in de toekomst voor Zeeland allemaal heel goed uitpakt. Marcel de Kranen, dankjewel. Verroompotisering is het Zeeuwse woord van het jaar geworden. Verroompotisering staat voor het opkopen van kleine vakantieparken om er duurdere vakantieverblijven op neer te zetten. Het woord won het van onder meer tunnel, teleurstelling en DNA-drol. Het woord verroompotisering bestaat al sinds 2004, maar werd dit jaar bij het grote publiek bekend door het tv-programma De Avondshow met Arjen Lubach.
Geen erwtensoep, maar een erwtensoeptaart voor de vrijwilligers die ieder jaar de nieuwjaarsduik organiseren in Burghaamstede. Ze werden vandaag in het zonnetje gezet voor hun tomeloze inzet. En nu krijgen we taart. Ja, een echte erwtensoeptaart. Ik heb er nog nooit van gesmuld, dus ik hoop dat het lekker is, ja. Ik ben gek op erwtensoep trouwens. Mensen komen soms van ver om het nieuwe jaar te vieren in Burghaamstede. Er zit veel werk in de organisatie en daar werden de vrijwilligers voor bedankt. Zo, hoe smaakt die? Hij is heerlijk. Niet liegen. Hij is bijna lekker. Na deze overheerlijke maaltijd maken de vrijwilligers zich op voor de 26e editie van de nieuwjaarsduik. 3 van de 4 schildpadden die de afgelopen maanden in Zeeland zijn aangespoeld, maken het goed. Ze verblijven nu bij Diergaarde Blijdorp. Ja, het gaat eigenlijk bewonderenswaardig goed. Ze eten, ze zwemmen goed erbij. En dat was toen ze werden binnengebracht wel anders. Ze waren erg verzwakt door onder meer de mosselen op hun schild. Bij de 2 schildpadden was het bijna de helft, of meer dan de helft van het lichaamsgewicht van de schildpad zelf. Dus ja, ik denk dat hij er wel wat van heeft gevoeld, dat het een zware belading was. En daarom zijn als eerste de mosselen weggehaald. De bedoeling is dat de schildpadden, als ze weer gezond zijn, worden teruggezet in het gebied van herkomst. Waarschijnlijk is dat de Golf van Mexico. Dat kan maanden wel duren en dan is het een kwestie van papierwerk en uitzetten in het wild. En deze week is bekend geworden dat de 4e zeeschildpad die aanspoelde bij Zoutelanden en daarom de naam Bluff kreeg, is overleden aan een longontsteking. Zeeland sluit het jaar af met bijna 392.000 inwoners, een stijging van zo'n 600 mensen. De teller staat nu officieel op 391.804 Zeeuwen. De grootste groeiers zijn Vlissingen en Goes, want in Vlissingen kwamen er ruim 300 mensen bij. En Goes die zit op een plus van 243. Het grootste verlies leidt het veel kleinere Hulst, waar er nu 236 minder inwoners zijn. En aangeschoven is verslaggever Niels Schuurbiers. Ja, Niels, je zou bijna zeggen, op naar de 400.000 Zeeuwen, hè? Ja, dat is goed mogelijk dat dat eraan zit te komen. Want ja, soms gaat het langzaam, soms gaat het wat sneller. Maar gemiddeld genomen over de afgelopen jaren neemt het aantal Zeeuwen met 1000 mensen toe per jaar. Dus ja, over 8 of 9 jaar zou het best wel kunnen zijn dat we dat ronde getal van 400.000 Zeeuwen gaan halen. En ja, we zagen ook een mijlpaal voor Middelburg, hè? Over de 50.000 inwoners. Zijn er nog meer opvallende zaken als je naar de bevolkingscijfers kijkt? Zeker, dan pik ik er één ding uit en dat is toch wel het sterfteoverschot waar veel gemeenten mee te maken hebben, vooral de grotere gemeenten. Dat betekent dus dat er meer mensen overlijden dan dat er baby's worden geboren. Nou is het wel zo dat we groeicijfers zien in veel Zeeuwse plaatsen, maar dat is omdat er meer mensen van buiten Zeeland daar komen wonen. Meer mensen komen jaarlijks in Zeeland wonen dan dat er vertrekken, dus komen er Zeeuwen bij. Niels, dank je wel. En op de laatste werkdag van 2023 blikken we terug op het Zeeuwse nieuws van het afgelopen jaar. Een jaar waarin de Westerschelde-tunnel volop in het nieuws was. Roze Zaterdag werd gevierd in Goes. En er een vestingmuur uit de 18e eeuw in Filipijnen opdook. Verslaggever Carlijn de Splenter neemt ons mee door de hoogtepunten. 2023 was misschien wel het jaar van de Westerschelde-tunnel. In de Oostbuis werd een scheur van 30 meter ontdekt. En na jarenlang gekibbel over het wel of niet tolvrij maken van de tunnel, werd er dit jaar een handtekening gezet. Met de handtekeningen van gedeputeerde Harry van der Maas en minister Mark Harbers is de tolvrije tunnel vanaf januari 2025 een feit. In ieder geval voor personenwagens. En er was meer reden voor feest. In Goes vond dit jaar de eerste Roze Zaterdag van Zeeland plaats. Voor de organisatie was het een hele strijd om het LHBTI+ evenement naar de provincie te krijgen. Maar als ik dan nu zo hard omarmd word, dan denk ik dat is het meer dan waard geweest. Als je ziet hier van de kerken tot de verzorgingstehuizen tot de grote bedrijven, iedereen doet mee. En dan denk ik, nou dat is het echt waard geweest, die strijd. Deelnemers van de 20e editie van de Kustmarathon moesten ook een zware strijd leveren. Er stond namelijk een pittig windje. Die wind en dat zand op het strand, verschrikkelijk. Ik heb het wel een beetje onderschat, denk ik. Maar. Je ziet er niet uit alsof je net een marathon tegen de wind hebt gelopen, hoor. Nee, maar ik ga niet meer stofzuigen vanavond. Maar er kon er maar één de winnaar zijn. Prachtige zege in 2:46:17. Heel goed gedaan van Thijs Schrama. En er gingen meer Zeeuwen voor de overwinning.
De vierkoppige formatie Smaakstof heeft de Zeeuwse voorronde van het Regio Songfestival gewonnen met het nummer Nacht van de Nacht. Burgerbeweging met 9 zetels. Er speelt wel iets in deze samenleving waardoor wij als BBB zo groot geworden zijn. De Zeeuwse schrijver Jan van Toortelboom heeft de belangrijke Boekenbon Literatuurprijs gewonnen. De voormalige ACO Literatuurprijs. De eerste reactie was, wauw, dat ik dit in mijn tuin heb. Niet echt een overwinning, maar deze gevonden hoop stenen in Filipijnen zijn wel erg bijzonder. Ze maken namelijk onderdeel uit van een vestingmuur uit het begin van de 18e eeuw. Ik wil er niks aan gaan veranderen. Ik wil dat hij geconserveerd wordt. In zijn oude staat, dus zoals hij was rond 1700. Successen moeten natuurlijk worden gevierd. Maar dat ging afgelopen jaar niet altijd even goed. Dan gaan wij nu aftellen. Of optellen, wat was het? Aftel, 3, 2, 1. Ik wens jou enorm veel succes in de komende jaren. Werkplezier namens de Raad. Natuurlijk gebeurde er nog veel meer in 2023. Ben je nou benieuwd welke artikelen het meest zijn gelezen? Ga dan naar onze website omroepzeeland.nl, want daar vind je een top 23. En nu we tegen het einde van het jaar lopen, vliegen de jaaroverzichten ons om de oren. Al is het natuurlijk heel handig en natuurlijk ook leuk om alle hoogtepunten nog eens te zien. Kijk bijvoorbeeld op onze site en ook op de app ook eens naar het jaaroverzicht van onze sportredactie. Met daarin onder andere de Zeeuwse wereldkampioenen, zoals Nancy van der Ven en Sherin van Aanrooy. Ja, het ziet er meer uit als herfst dan winter vandaag in Zeeland. Regenbuitjes en opklaringen wisselen elkaar af bij een zachte temperatuur van rond de 10 graden. Morgen is het een droge dag, maar de laatste dag van het jaar en ook nieuwjaarsdag die beloven regenachtig te worden. Trouwens, ook van het weer in Zeeland is een jaaroverzicht van onze weerman Jules Gernaert op onze site en op onze app. En tot zover het Zeeuwse nieuws van vandaag. Later vanavond kunt u in onze Zeeuwse documentaire week kijken naar Spanje of Oranje. Met vergeten Zeeuwse verhalen uit de 80-jarige oorlog. Alvast een heel fijn weekend en graag tot morgen.